Wij bouwen luchtvering onder campers en bedrijfswagens. Een camperaar zei laatst tegen ons, nadat we luchtvering onder zijn camper hadden gemaakt, dat het voelde alsof er geen as meer aanwezig was. Hij zweefde over de weg. Zo comfortabel kan rijden met luchtvering zijn. In een eerdere video, zie de link hierboven, heb ik al eens uitgelegd waarom campers vaak zo ontzettend oncomfortabel zijn. Waarom ze zo slecht omgaan met korte oneffenheden in het wegdek. Of waarom inhalen van bijvoorbeeld een vrachtwagen zo'n angstige onderneming is. Ik leg daarin het een en ander uit over de technische achtergronden van die problemen. En waarom er zo ontzettend veel verbetering haalbaar is. Dus kijk die vooral ook even. In deze video gaan we aan de slag met een Volkswagen Transporter. Of eigenlijk een California of een multivan. Nou ja, eigenlijk zijn dat in de basis allemaal dezelfde auto's. En dit is nu nog een bedrijfswagen, maar wordt een camper. Misschien was het je al opgevallen, hij is verlaagd. En dat ziet er heel goed uit, maar het rijdt niet zo goed. En zeker voor een camper is dat eigenlijk niet het juiste onderstel. Daarom gaan we deze auto ombouwen naar een volledig luchtveersysteem van VBR Suspensions. Luchtvering op alle 4 de hoeken van de auto, inclusief een andere set schokdempers. Een onderstel wat zich aanpast aan de manier waarop jij er op dat moment mee rijdt en wat kan fungeren als level systeem. Zo, inmiddels is er 1 week verstreken en een enorme doos vol met onderdelen op de Transporter gemonteerd. De auto is nu voorzien van volledige luchtvering. Laten we eens kijken wat we daar allemaal opgezet hebben. We starten met het kijken aan de achterkant van de auto, waar je meteen al allemaal nieuwe onderdelen ziet zitten. Hier is een luchtbalg gemonteerd in plaats van de normale stalen schroefveer. Dit is een zogenaamde rolbalg die oprolt als de auto inveert en afrolt als de auto uitveert. Dat is de meest comfortabele vorm van luchtvering. En daarbij is natuurlijk ook een nieuwe bijpassende schokdemper geplaatst. Hier kijken we naar een zogenaamde hoogtesensor. Deze auto had al hoogtesensor om de automatische koplamphoogte mee in te regelen. Maar de volautomatische luchtvering heeft ook hoogtesensoren die onder andere nodig zijn om het systeem als zogenaamd level systeem te kunnen gebruiken. Aan de andere kant is een zogenaamd expansievat of luchtvoorraadvat gemonteerd. Hier zit een grote voorraad lucht onder vrij hoge druk in, die gebruikt kan worden om het niveau van de auto snel te laten veranderen. Buiten het zicht zijn onder de standaard bodembeplating van de auto
alle benodigde slangetjes en bedrading naar de luchtbalgen en onder andere hoogtesensoren gemonteerd. Ook aan de voorkant zijn de standaard schroefveer en schokdemper vervangen voor een luchtveerbalg met bijbehorende schokdemper. En ook aan de voorkant is de auto voorzien van hoogtesensoren. Achter de mistlamp in de voorbumper is een compartiment waar de compressor en het kleppenblok zijn geplaatst. Ook daarvoor heeft VB speciale steunen ontwikkeld, waardoor dat allemaal precies past. Naast het bedieningskastje in het interieur van de auto zijn er ook nog een heel aantal onderdelen uit het zicht gemonteerd. Zoals een interface die zorgt voor de communicatie tussen de computer van het luchtveringssysteem en de auto, zodat rekening gehouden kan worden met de omstandigheden waaronder je op dat moment rijdt. Ook zit er onder de vloer van de auto een sensor die gecalibreerd is en de waterpasstand herkent. Die informatie is nodig om het luchtveersysteem ook als level systeem te kunnen gebruiken. En daarnaast zit er onder de motorkap, mocht er om wat voor reden dan ook pech ontstaan waardoor het systeem niet goed meer functioneert, een noodventielenpaneel waarmee je altijd in staat bent om de auto op hoogte te brengen. Kijk, daar zitten ze. In principe is de auto helemaal klaar. We hebben er ook al mee proefgereden, het systeem gekalibreerd en getest. Maar dit project is nog niet helemaal ten einde. Omdat de Volkswagen wordt omgebouwd tot camper en daardoor erg zwaar wordt, twijfelde de eigenaar aan de capaciteit van de originele remmen. En deze auto's zijn standaard ook met grotere remmen geleverd. Daarom gaan we, om dit geheel helemaal af te maken, nieuwe, grotere remmen monteren, die bovendien in de beoogde kleur van de voortent gespoten zijn. Een complete set nieuwe, gepoederkoten, originele Volkswagen remmen. Dus remklauwen, zadels om de remblokken vast te houden en ankerplaten voor achter de voorste remschijven. Zo, de Transporter is klaar. En dan denk je misschien, wat is hij laag? Dat klopt. Dit is namelijk de parkeerstand om in- en uitstappen en in- en uitladen van de auto te vergemakkelijken. Maar in de normale rijstand is hij natuurlijk veel hoger. En als het goed is, ook heel comfortabel. Dus dat gaan we nu even proberen. Zo, we hebben er heel wat sleuteluurtjes op zitten om deze Volkswagen te voorzien van en luchtvering en betere remmen. En bij luchtvering denken mensen al heel snel aan comfort. Dat is deels terecht, mits de schokdempers erop afgesteld zijn. Want de luchtvering die vervangt de veer van de auto, maar dan heb je nog niks aan de schokdemper gedaan. In dit specifieke geval zijn schokdempers en luchtvering als set geleverd en dus volledig op elkaar afgesteld. En omdat het specifiek voor campers is het een enorm comfortabele set. Die voorkomt eigenlijk dat de kopjes gaan rammelen in de kast. Omdat deze auto voorzien is van hoogtesensoren op
alle 4 de wielen, maakt het eigenlijk niet uit hoe die beladen wordt als camper. Hij staat altijd recht. Hij ziet de hoogte per hoek en past daar de hoeveelheid lucht in de luchtbalg op aan. Dus hij kan zijn veer sterker of zwakker maken. En ongeacht hoe je hem belaadt of hoeveel gewicht hij er ook in doet, hij zal altijd goed rijden. Maar dat is natuurlijk niet de enige reden om zo'n set aan te schaffen. Jullie zagen net al dat de auto in zijn lage parkeerstand stond. Wat heel makkelijk is met in- en uitstappen en in- en uitladen van zware spullen. Of als er fietsen op een fietsendrager gezet moeten worden, etc. De levelfunctie, dat is wat deze set echt uniek maakt. Zeker bij een auto van dit kaliber is er eigenlijk geen ruimte onder de auto voor een apart hydraulisch levelsysteem. Door dat te integreren in de luchtvering heb je alles in één keer bij je, zonder het extra gewicht van een levelsysteem. We gaan nu even een, zal ik zeggen, niet zo vlak stukje ondergrond opzoeken om de werking daarvan te demonstreren. Zo, ik ben even naar onze zogenaamde verre van ideale camperplaats gekomen. Tijd om een waterpas te zetten. In de auto ingebouwd zit een soort elektronische waterpas waarmee die kijkt hoe de auto staat. Die gegevens gebruikt hij nu om de luchtvering zo af te stellen dat jouw bed lekker waterpas staat. Dat is toch fantastisch?